Ophiuchus, the month of March. Month of March is zeer positive. Heel veel geheim en deceptiveness is out. Oké. Jullie hebben nummer 2, nummer 7, 25, 17 en 8. Oké. Heel veel deceptiveness was aan het spelen. En mensen komen daarachter. Mensen in de macht, mensen in authority. Komt achter some sort of a falseheid and deceptive play that was on the gang. It komt best wel out in the month van Maart. Mensen is nou van op de hoogte over some sort of a oneerlijk spelletje dat is gebeurd in het verleden. Mensen is nou van op de hoogte de unfair spelletje dat was gebeurd. En onderzoek over ja, het is niet echt een onderzoek, maar mensen recognize some sort of a foul play by a maagman. Een maagman, oké? Ik zie dat geld en heel veel geld gaan jullie zorgen dat heel veel geld gaat even terug naar een stier, maag of steenbok vrouw. Deze vrouw en haar kind was opgelegd heel veel geld. Ik zie dat jullie zitten echt keihard op dat mensen alle geld dat was genomen onder de naam van deze persoon gaat even terug naar deze persoon. Mensen recognize that there was some sort of a foul play waar mensen hebben een stiermaak of steenbok vrouw heel veel geld opgelegd. Zij en haar kinderen en haar familie. En ik zie dat jullie Ophiuchus gaat even een balance hier even gaan brengen en zorgen dat deze vrouw de geld komt terug naar deze vrouw. De eerste week heb je water, de tweede week is de zon. Vierde week, je hebt echt positieve energy van je boss of een vaderfiguur of zo. Dat gaat je financieel steunen. Dan hebben wij de energie van de fountain, de geluksenergy. Dus het is eigenlijk de eerste week is een beetje off, omdat je komt achter some sort of a falseheid en spelen over heel veel geld. Mensen wil je geen informatie geven, omdat ze was van plan om je op te lichten heel veel geld. De geld gaat best wel terugkomen. Mensen is van op de hoogte. De oneerlijk spelletje dat was creëerd. Mensen staan stevig in zijn schoenen. Dat u wordt met eerlijkheid behandeld worden. Oké? Dus dit is best wel goed. Het is best wel goed omdat de deceitfulness dat was aan het gang gaat niet door. En jullie staan stevig in de schoenen en zeggen nee, het gaat niet door, oké? You recognize that there was some sort of a deceitfulness waar een vrouw en haar kind was opgelegd heel veel geld. Een stiermaak of steenbokvrouw en haar kind was opgelegd en de family was opgelegd heel veel geld. En nu je komt achter de horrible, deceitful spelletje van mensen en je staat stevig in de schoenen dat nee, het gaat niet gebeuren. Nou recognize the unfair spelletje dat is hier. En deze persoon een nieuw contract moet creëren voor deze vrouw en haar kind. Of deze vrouw en haar partner. Een nieuw contract moet creëren in een zeer honest manier. Dus dat is zeer positief. De energie van de zon is hier. Het verschijnt de logens en deceptiveness van de deceitfulness. In de tweede week mensen gaat even achterkomen. Some sort of a deceitful spelletje. En de licht wordt verschijnt over de deceitful spelletje. Dat was creëerd met heel veel geld. En hoe sommige van jullie kunnen heel veel geld verloren. En ik zie dat jullie gaat stevig in de schoenen staan over een stiermaak of steenbok vrouw en een man. Omdat de man had willen de vrouw opgelicht heel veel geld. En dat is de reden waarom mensen wil de informatie niet aan een vrouw geven. Omdat deze man was van op de hoogte hoeveel geld zat in de pot. En wil de vrouw oplicht alle de geld. Maar ik zie dat jullie staan stevig in de schoenen en zeggen nee. Deze vrouw moet er best wel goed uitbetalen. De zaak en een nieuw contract moeten creëren.
The Emperor is here in de derde week. En dit is best wel goed. This is a positive energy. Sommige van jullie misschien was de ex of je vrouw. Dat is een stiermaker of steenbok. Je gaat stevig in je schoenen staan. Dat deze vrouw krijgt de correct geld. Oké? Omdat je recognize dat mensen zitten liggen aan bedrieger. En try om te creëren some sort of a new contract. Ik zie heel veel liefde komen van mensen in de macht. Of mensen in authority voor jullie. Omdat ik zie dat mensen recognize dat jullie hebben echt achtergekomen some horrible, oneerlijke situatie. Jullie hebben het opgegeven en laat de mensen in de macht recognize de oneerlijk spelletje dat was hier gecreëerd. Door anderen om even bij heel veel geld te nemen, oké? En mensen nou recognize how oneerlijk een spel is. En how een viskreef of scorpionetje krijgt heel veel geld van ik ken een bank of financial institution recognize the leugens and deceptiveness from a crave person and how a crave person heeft a bank of financial institution opgelikt heel veel geld. Mensen is nou van op de hoogte de oneerlijke spelletje dat was creëerd. Mensen nou recognize some sort of oneerlijk spelletje en how een viskreef of scorpionetje heeft een overheid institutie heel veel geld opgelegd. En nou deze persoon wordt gepakt voor wat ze heeft gedaan. Dus ik zie dat jullie Ophiuchus staan stevig in je schoenen en je recognize, hey, deze mensen have some sort of a new contract gecreëerd en creëer some sort of a oneerlijk stability. En nou de waarheid is boven water gekomen. De laatste week, jullie zijn echt blij in de laatste week. Geld komt terug. Mensen recognize de leugens en deceptiveness van een stiermaker of steenbokman. Deze stiermaker of steenbokman is nou verdriet over het situatie, omdat hij of zij recognize dat hij is nou gepakt over dat mensen recognize dat deze man wil weglopen met heel veel geld in zijn zaken. De man is nou gepakt. Mensen zitten onderzoek over deze man om te doen. En de leugens en deceptiveness van deze man. De laatste week brengt geluk. Geluk voor jullie. Heel veel liefde. Heel veel liefde. De moeilijkheid dat je hebt ingezeten wordt nou over. Oké? Omdat mensen is nou van op de hoogte. Some sort of oneerlijk spelletje. Dat mensen proberen om te doen. Om geld, heel veel geld van te krijgen van een issue, de situatie. Heel veel liefde, multiple liefde komt hier binnen voor heel veel van jullie Ophiuchus. Omdat je staat stevig in je schoenen en je staat en je bekijkt een situatie en recognize dat dat was een grote diefstal dat is geweest. Dus we hier zien een situatie waar succes met je ouders, succes met mensen in de macht, succes met mensen in authority. Mensen authority is van op de hoogte. De oneerlijk spelletje dat was daar. En de oneerlijk spelletje dat was creëerd. Mensen van de macht recognize hoe oneerlijk groepen mensen waren. Heel veel liefde komt voor jullie in deze maand. Heel veel liefde. Liefde. Ongelooflijk. Heel veel liefde komt in deze maand voor jullie. Ongelooflijk. Jullie gaan even nadenken. Yo, ik had niet geweten dat die mensen geloven zo in mij. Ja, mensen geloven in jou. Mensen recognize dat je hebt best wel wat gehoord. De moeilijkheden, financiële moeilijkheden of moeilijkheden dat jullie hebben meegemaakt is nou over. Mensen nou recognize the unfair spelletje from a corporation institution. Als stiermaker of steenbokman dat probeert jullie op te lichten heel veel geld. Je staat stevig in je schoenen en mensen is nou van op de hoogte. De onheerlijk spelletje dat was creëerd bij deze corporation institution. Misschien is je boss, ex-boss. En hoe ze hebben je opgelicht heel veel geld. Dan zien wij in de eerste week, geld komt, een bericht komt dat geld komt naar je toe. Dus in de eerste week verwacht een bericht dat geld komt naar je toe.
Oké, some sort of uitbetaling. In de tweede week verdriet voor een stier, maag of steenbok. Verdriet voor deze man. Een vrouw staat stevig in haar schoenen en recognize de leugens en deceptiveness en verdriet voor deze man. En ik zie dat jullie gaat helpen een vrouw om even goed een situatie hier in te brengen. Dan zien wij de keizenaar. De keizenaar recognize dat een bank en financial institution en een jonge person was opgelicht, heel veel geld of have heel veel geld moeten betalen en have de betaling niet gedaan. Een nieuw contract wordt opgezet en dit is best wel een goed nieuw contract worden opgezet voor je kind of de kind van een stiermaak of steenbok. Een nieuw contract wordt voor deze kind opgezet omdat mensen is nou van op de hoogte hoe deze kind was mishandeld, oké? Dan we zien de moeilijkheid. De moeilijkheid is nou over. Moeilijkheid is over. Een oplossing komt hier. Je behind de mond in een zeer krachtige manier. Een zeer krachtige positie. Vanwege doordat je laat mensen recognize some sort of a foul play that was on the